Jan beklimt de toren in Mijl. Hij weet waar de Sint woont. En Karen gaat naar een tattoo shop. Dit is Dwars door Limburg. Welkom bij Dwars door Limburg, het magazine van kunst, cultuur en lifestyle. Vanavond met Karen en Jan. Jan, ik ga met jou beginnen. Jij bent magisch een route aan het volgen in Roermond. Zo heb ik het begrepen. Ja. Wat kun je er ons over vertellen? Dat gebeurt nu al voor de derde keer, vanwege het grote succes. De route wordt dit jaar groter gemaakt dan de voorgaande jaren. Het stuk van de outlet komt erbij, Fork City. Dus ze steken ook, ze verlaten de binnenstad en steken over naar het outletgebied. Dus de binnenstad wordt er niet meer bij betrokken? Jawel. Ja? Het is aan de binnenstad. Dat maakt het juist zo groot. Ja. En. Ja. Elk jaar hebben ze ook een thema, hè Jan? Ja, en dit jaar is het thema You are a star, a movie star. En de kinderen lopen dus met de toverstokjes van locatie naar toverpunt. En daar, wanneer ze de toverroute aanraken, dan ontstaat daar heel veel actie, geluid, kleuren, van alles bij elkaar. En kinderen voelen zich dan echt ook een ster. Ze maken als ster deel uit van de toverroute. En dat is het bijzondere. En wat gebeurt nou precies met dat stokje? Daar tikken ze tegen een etalageraam aan? Ja, en dan zie je op een groot beeld zie je jezelf dan als ster. Dus helemaal terugkomen in dat thema. Ja. Mooi. Ja. En is het anders dan andere jaren? Ja, het is nu groter dan in voorgaande jaren, omdat het buitengebied van het outletcentrum en van Fork City erbij betrokken is. Het vindt plaats van 4 november tot 29 januari. Het wordt op vrijdag 4 november geopend. En je kunt dus de hele dag door, en ook de avond, kun je er gebruik van maken. Dat is natuurlijk een hartstikke leuk iets om in combinatie met het shoppen in de stad en het uiteten in de gezellige binnenstad te combineren. Dus er komen alle gezinsleden aan. Ja, leuk. En betalen ze er ook een soort entree voor, of hoe werkt het dan? Nee, je moet een toverstokje hebben. Oh, en dat ga je dan... De toverstokjes van afgelopen jaren kun je weer hergebruiken. En heb je die niet meer, dan kun je nieuwe kopen. Jan, je hebt ons heel erg nieuwsgierig gemaakt. Ja, is leuk. Tijdens een wandeling door de binnenstad van Roermond werd ik plotseling gebeld. Waarom belt mijn nichtje uit Amerika, DJ Decibel, opeens? Vroeger woonde ze in Roermond, maar nu woont ze al een tijdje in Miami en is een bekende DJ geworden. Yo, troubadour! Hoe gaat-ie? Hoe is het met mijn favoriete Roermondse neef? Is de stad al mooi verlicht en ben je alweer druk aan het toveren? Die toverroute van vorig jaar was zo mooi. Helaas, Daisy, de kracht van de toverstokjes van het afgelopen jaar is inmiddels op. Ik heb ook dit jaar weer heel veel hulp nodig om Roermond te laten schitteren. Misschien kan ik je dit jaar wel komen helpen, favoriete neef. Ik ben van plan om dit jaar naar Roermond te komen. Ik wil er namelijk heel graag optreden. Misschien kan ik mijn wonderbaarlijke lichtgevende muziekinstrumenten meenemen. Die kunnen we goed gebruiken. Wat een goed idee! DJ Decibel was in Roermond aangekomen en had haar magische muziekinstrumenten bij maar liefst 20 etalages in de binnenstad verspreid en geïnstalleerd. Nu was het de taak van ons om te ontdekken of deze magische combinatie ook wel echt werkt. Let op, hè. Ik wijs maar met mijn toverstok. 1, 2, hoppakee. Ja, wow. Hij doet het. Vet, hè? Gaaf. Ja, echt cool. Maar dan moet ik je nog iets tofs laten zien, hoor. Want zie je die QR-code? En play. Echt cool, hè? Ja, cool. Super gaaf. Ja, maar er zijn natuurlijk veel meer etalages. Zeker, er zijn er superveel door de hele stad heen. Maar ja, om alles licht te geven hebben we natuurlijk wel meer tovenaars nodig. Daar kunnen we de kinderen voor vragen. Ja. Komen jullie ook? Kom mee naar Roermond. Dan zetten we alles in het licht en dan maken we alles een vet muziekfestijn van. Ja, jullie moeten echt komen. Het wordt zo'n gaaf feestje. Echt cool. Ja. Ze gaan komen, ik weet het zeker. Nou Jan, je hebt me nieuwsgierig gemaakt. Ik ga binnenkort naar Roermond. Maar van Roermond gaan we straks ook naar Weert, Jan. Maar daar kom ik zo meteen op terug. Oké. Karin, heb jij al een tattoo?
Nee, ik heb geen tattoo. Ik ben het eigenlijk ook niet van plan. Geen belangstelling. Nee, maar ik vond het wel een keer interessant te zien hoe dat eigenlijk werkt. En ik ben meegegaan. Jij was erbij? Ja. We zijn bij Pretty in Ink bij Janine. En Janine, vertel eens, wat doe jij hier? Ja, dit is mijn tattoo shop, tattoo studio, hoe je het wilt noemen. En ja, ik zet tattoos hier. Ja. Oké, dat is vrij uniek volgens mij in de regio. Hier in Pelemaas. Ja, er is nog niet veel geloof ik in de buurt. Oké. Dus ja, dat is wel een leuke plek ook om te beginnen. Ja. We kennen elkaar allemaal, mensen kennen elkaar. Ja, dus er komen veel bekenden en ja, dat is wel een leuke eraan om in Pelemaas te zitten, denk ik. Ja, tegenwoordig val je meer op als je geen tattoo hebt als wel, volgens mij. Dus Ja. wat dat betreft moet er genoeg markt voor zijn. Klopt. Maar kun je eens vertellen aan hoe je bent begonnen? Hoe kom je op het idee om dat te gaan doen? Nou, ja, eigenlijk, ik ben eigenlijk altijd al bezig met ja, creatief tekenen, schilderen. Ik heb ook in eerste instantie heb ik op Sint-Lucas gezeten in Bokswolde, dus eigenlijk ja, design en zo, dus het ontwerpen. Daarna ben ik naar de kunstacademie gegaan en daar heb ik een docentenopleiding gedaan, maar docenten, dat was toch niet helemaal mijn ding. En ja, zelf heb ik natuurlijk ook een aantal tattoos en toen ging ik naar een tattoo shop en op een gegeven moment toen dacht ik van ja, dit wil ik ook gewoon doen. Want ik hou van tekenen, schilderen en ja. Komt eigenlijk allemaal samen. Ja, precies. Ja. En toen ben ik gestart ja, met tatoeëren. Oké, en dat is nu, hoe lang doe je dat nu ongeveer? Nu ongeveer 1,5 jaar. Dat is eigenlijk nog heel kort. Ja. En wat is jouw, is er een bepaald signatuur van jou, wat past bij jou? Wat is jouw stijl? Of is daar iets over te zeggen? Ja, ik ben nu nog een beetje onderzoekend natuurlijk. Maar ja, ik ben wel veel bezig met fine line en ook botanical. Maar ik ben nu ook nog bezig met cursussen en opleidingen. Dus dan wil ik ook naar het realisme eigenlijk naartoe. Oké, je bent eigenlijk een perfectionist. Ja. En hoe gaat zo'n proces in zijn werk? Zeg maar van het begin tot het einde? Als je een tattoo wil, dan ga je natuurlijk eerst kijken zelf van wat je leuk vindt, of wat je mooi vindt. En ja, dan kun je naar mij een bericht sturen, of via social media, of via de website, of gewoon via WhatsApp. En dan ga ik samen met jou kijken wat je mooi vindt, wat de mogelijkheden zijn. En dan ga ik daarna een ontwerp voor je maken. En dan kunnen we dan samen kijken van, is dit ontwerp wat je wil? En dan kun je er natuurlijk zelf nog aanpassingen op doen, ja of nee. En dan zo komen we tot een ontwerp en dan gaan we een afspraak maken. En dan, En soms is het 1 keer klaar en soms is het meerdere keren, kan ik me zo voorstellen? Ja, precies. En soms dan begin je ook met iets kleins en dan kun je altijd nog een aanvulling doen. Dus ja, dat is eigenlijk heel persoonlijk. En geeft het jou ook echt wat je hebt gedacht? Word je er echt helemaal blij van? Ja, zeker. Ja, het is eigenlijk ook, kijk, ik zeg altijd, als ik een tekening maak, ja, dan kun je die posten op social media of zo en dan staat hij daarop. En voor de rest kijkt er eigenlijk nooit meer iemand naar. En als je gaat tatoeëren, ja, dan loopt iemand blij de deur uit. En, is het vereeuwigd? Ja, precies. En iemand loopt met jouw werk rond. Dus dat is er ook wel heel erg leuk aan. Okay. En het leuke is natuurlijk dat je ook echt met de klant bezig bent op dit moment. Dit was mijn eerste tattoo bij Janine. Als je zo ziet, de roos en de klok is één geheel. Dus dat is één compleet plaatje. En ja, ze is net begonnen met tatoeëren, maar ik heb wel verschillende verhalen gehoord, foto's gezien, tekeningen gezien, dat mijn vertrouwen wel naar haar uitging van luister, ik laat het bij haar doen. Oh, dat is echt leuk. En je mag meteen zo'n grote tattoo maken bij jou, ja. Ja, dit is wat meer naar het realisme toe, dus dat zie je eigenlijk, ja, realisme is eigenlijk gewoon realistisch. Dus dat zie je eigenlijk ook bij het oog en de roos natuurlijk. En ja, dus dat is eigenlijk de stijl die ik nu En heel veel zwart-wit, alleen dat oog is dan kleur, of zie ik dat goed? Ja, klopt. Ja, dat is natuurlijk wat degene die in de stoel zit wil. Die kiest natuurlijk, wil ik kleur, wil ik geen kleur. Tegenwoordig is wel heel veel black and grey noemen we het eigenlijk.
ik ben nog bezig met de roos, die moet nog wat meer diepte krijgen. Ja. Hier komen ook nog wat meer schaduwen, dus het is nog niet af. Het is wel echt precisiewerk en heel veel geduld volgens mij, of niet? Ja. Dus dit is ook nu de derde sessie. Ja, dat is nogmaals, als iemand met een idee komt, je kunt het dan eigenlijk gewoon opsturen. En dan ga ik kijken van, wat wil je? En als dat iets kleins is, dan kan het iets kleins zijn. Is het iets groots, kan het iets groot zijn. Zijn er ook grenzen, bijvoorbeeld wat je niet doet in het gezicht? Of... Ja, voor mij wel. Dat bepaalt iedere tattoo-artist natuurlijk zelf. Maar voor mij, de gekke plaatsen, dan weet iedereen denk ik wel waar ik het over heb, dat doe ik niet. Oh, ja. En in het gezicht, nee, doe ik ook niet. Dus wel in de nek, maar echt het gezicht zou ik niet doen. Dan heb je natuurlijk ook nog leeftijden bijvoorbeeld. Officieel mag je al een tattoo vanaf 12 jaar onder toezicht. Oh. Van 12 tot en met 17, maar ik doe het ook niet. Ik wil gewoon vanaf 18, dan zit ik altijd safe natuurlijk. Ja, en dat geen impuls is van een kind of zo, hè? Ja, precies, begrijp ik. Ja. En dan moet er natuurlijk ook formulieren voor ondertekend worden. Dus Oké, ja. Nou, ik zie een hele enthousiaste Janine die met heel veel plezier haar werk doet. Dus ik zou zeggen, heel veel succes met alles. Ja, dankjewel. En tot ziens. Dat komt wel goed. Tot ziens. Heel bijzonder, Karen. Nou, een keer van dichtbij te zien. Ja, zeker. Heel fascinerend. Ik vraag me af, dan hoor je van, ja, ze is begonnen met heel goed tekenen. Hè. Ze kan heel goed tekenen. Maar als ik zelf teken met een potlood en het mislukt, dan gum ik het uit. Maar zij doet het meteen, hupsakee, in die huid. Ja, dat kan je niet uitgummen. Nee, dat kun je niet uitgummen, nee. Bij hoogst een beetje bijwerken, denk ik, met wat kleur. En mocht het echt mislukken, dan is volgens mij ook nog een of andere lasertechniek. Maar dat schijnt wel heel erg... pijnlijk te zijn, maar ook heel tijdrovend. Zeg, je moet heel vaak opnieuw, dus ze kan het maar beter gelijk goed doen. En volgens mij doet ze dat ook wel. Ja, zo te zien wel. Heel mooi. Ik vind het een hele bijzondere kunst. Ik heb zelf niet de moed om... Nee, zeker niet. Ja, nee, absoluut niet. Nee, en dat onderwerpen aan iemand van zij bepaalt wat er... Nee, dat is niet mijn ding. Zeker niet. Jan, je lacht, hè? Ja, nee, mijn ding ook niet. Maar ik vraag me af, hebben ze niet een soort van schabloon wat ze erop leggen? Of dat je de contouren hebt? Ja, volgens mij maken ze een tekening, plakken ze erop. En een soort blauwdruk. En die lijntjes... En daaruit gaan ze dan tatoeëren. Wat hebben wij niet gezien? Ik weet niet precies hoe zij werkt. Hè? Dat lijkt me wel voor de hand liggend, om missers te voorkomen. Ja. Jan, over missers gesproken, helemaal niet, want Sinterklaas komt binnenkort weer. Ja. En in Weert gaat het huis van Sint-Nicolaas, of Nicolaas moet ik zeggen, gaat weer open, hè? Klopt. Vanaf 15 november gaat het huis open en dit jaar voor de 20ste keer. Dus we hebben een jubileumjaar. Jan, toen ik het las, het huis van Nicolaas gaat weer open, dan denk ik aan een kasteel, een paleis, een kerk. Er is een heel oud historisch pand in Weert, het Franciscushuis. Dus die omgeving die leent zich hartstikke goed voor een verblijf voor Sinterklaas en zijn Pieten. En als de kinderen op bezoek gaan, dan kunnen ze dus zien hoe Sinterklaas daar woont. En slaapt. Uiteraard ook. En ze kunnen zien hoe de pepernoten gemaakt worden. Oh. En Sinterklaas heet de bezoekers persoonlijk van harte welkom. Dus dat gaat hij ook doen. En wat kun je dan meer zien, Jan? Dat is wat je kunt zien, wat ik net noemde. De kinderen kunnen in de middaguren kunnen ze het bezoeken, het huis van Nicolaas. In de ochtenduren is het gereserveerd voor de basisscholen. Maar 's middags van 1 tot 5 kun je dus langsgaan en een kijkje nemen in zijn huis. Dus voor heel veel kinderen is dat natuurlijk heel erg spannend om te zien waar die Sint woont. Ja. Dat is leuk. Karen, belangstelling? Nou ja, en kinderen hebben die leeftijd niet meer, maar hartstikke leuk natuurlijk voor de kinderen van die leeftijd. Ja. Jan, je hebt ons nieuwsgierig gemaakt. We gaan even naar Weert.
Jan, volle bak zag ik. Dat dacht ik. Is iets om naartoe te gaan met jouw kleinkinderen, Jan? Ja, zeker. Dat, ja? Ja, dat gaan we zeker. Zij hebben de leeftijd, of wel? De oudste 2 wel, ja. Die van één die... nee, die beseft dat nog niet. Ja, die zal met grote ogen kijken. Ja. Vol verwondering. Ja, dat is wel mooi dan. Ja, zeker. Heel mooi dat ze dat elk jaar doen. Dankjewel Jan voor jouw bijdrage vanuit Weert. Karen, systemisch coachen. Ik had er eerlijk gezegd nog nooit van gehoord. Ja, ik weet niet of ik me moet schamen, maar... Ja, je hoeft je niet te schamen, Nick. Helemaal niet. En ik denk als je ook het verhaal hoort dat je denkt van, oh ja, dat is het, weet je wel. Dus het gaat er eigenlijk om dat je bij jezelf naar binnen gaat en gaat kijken van welke dingen mis ik eigenlijk in een situatie van een familie of een werk gerelateerd of sociale contacten. Dat je dan eigenlijk op zoek gaat naar van, welke patronen zijn er en hoe kan ik die doorbreken. Dat is eigenlijk het systemisch werken. En we zijn met Mariska in gesprek gegaan, daar was jij ook bij. En zij kan er nog veel meer over vertellen. Hi, ik ben Mariska en jullie zijn vandaag bij Mooi, dat is mijn praktijk. Waar ik werk met mijn Mooi van binnen en Mooi van buiten modules. Ik ben van origine kapper. En gedurende de afgelopen jaren heeft mijn bedrijf eigenlijk een soort van metamorfose ondergaan, waarin we buiten alleen de buitenkant van de mens, dus het uiterlijk, de uitstraling, ook echt zijn gaan kijken van wat leeft er in de mens, dus in de binnenkant, en wat zou daarvoor nodig zijn. En daaruit zijn eigenlijk een aantal modules ontstaan. Eerst gericht op het haarwerk heb ik een aantal holistische knipsessies ontworpen. Mooi van binnen, mooi van buiten, mooi in stilte. Dus als je veel behoefte hebt bijvoorbeeld aan een ontspanningsbehandeling of echt rustmoment, dan kun je ook komen voor zonder te praten, in stilte, zonder spiegel. Knipcoachspiegelbehandeling. Dus, ook zonder spiegel, met spiegel. En dan gaan we echt kijken van wat is je vraag? Een aantal jaren geleden ben ik zelf aan de slag gegaan met eigen persoonlijke ontwikkeling. En aan de hand daarvan is het eigenlijk ook vooral ontstaan. Ik was eigenlijk op zoek altijd nog naar iets, ondanks dat ik alles heb wat mijn hartje begeert. Ik heb een fijn gezin, een mooi huis, gezondheid, fijne familie, alles is eigenlijk oké. Maar toch bleef er altijd een soort van vraag in mij, wat mij riep of wat eigenlijk gewoon beantwoord moest worden. En toen ben ik op zoek gegaan naar mensen om mij heen of inspirerende bedrijven die mij konden helpen of ondersteunen met die vraag. En toen kwam ik eigenlijk uit bij systemisch werk en familieopstellingen. Gedurende een familieopstelling van iemand anders kwam ik eigenlijk achter van dat ik zelf eigenlijk een groot persoonlijk verdriet in mij had, wat gezien mag worden en geheeld. Zodat je eigenlijk een soort van vrijer kan leven en je eigen ik echt vindt. Dus je eigen autonomie. Nou, daarvan ben ik eigenlijk zelf met persoonlijke ontwikkeling verder gegaan. Het is best uniek dat je echt met beide dingen bezig bent. Dus buiten de uitstraling, maar ook echt te kijken van wat leeft er in jouw innerwereld, in je gevoel. Want als je binnenwereld klopt en je bent in contact met je gevoel, dan straal je dat ook helemaal uit. Ik heb een aantal vrouwen die eigenlijk gewoon haarklant van mij al jaren zijn. En die zo geïnspireerd waren, die echt dachten van, oh, dat is echt heel gaaf, kun je ons dat laten zien. En die zijn bij mij echt in een groeitraject terechtgekomen, waarin ze dus echt super persoonlijke ontwikkeling hebben doorgemaakt. Weet je, ik denk dat dat er altijd mensen naar je toe komen die voelen de klik. En die het ook leuk vinden om op een bepaald niveau gesprekstof te hebben, diepgaander. Die ook midden in het leven staan. Die trek je eigenlijk vanzelf al aan. Ja, die trek je eigenlijk vanzelf al aan. Ja. En kan iedereen komen? Je kunt komen voor een holistische knipsessie, maar je kan ook komen voor alleen een coaching of een familieopstelling of voor een groeitraject. 1-op-1 doe ik dat, maar ook in groepsverband. En ook het groepsverband is, voor mijzelf was dat heel persoonlijk in mijn eigen ontwikkelingsreis, heel belangrijk.
Omdat je dan juist met mensen in aanraking komt die eigenlijk ook heel veel in zich voelen en dat er ruimte voor is, dat je dat kan delen met elkaar. Dat het er mag zijn en dat je gewoon, dat het niet uitmaakt, dat het altijd goed is. Wat je zegt, wat je doet, daar groeit je zelfvertrouwen ook heel erg van. Mooi, ja. Wat heeft het jou als persoon gebracht? Ja, als persoon heeft het traject mij echt enorme vrijheid gebracht. Mijn eigen autonomie, mijn eigen ik. Enorm veel liefde. Het is eigenlijk, systemisch werk doe je eigenlijk voornamelijk zodat de liefde in een familiesysteem weer echt gaat stromen. Want vaak als je ergens tegenaan loopt, dan blokkeert er iets. En als dat gezien wordt, dan is dat doorbroken, dat patroon. En dan kun je gewoon eigenlijk allemaal weer met z'n allen adem, meer lucht, vrijheid krijgen. Dus eigenlijk wat het gaat weer stromen. Alles gaat weer stromen. En dat zie ik ook heel erg terug in mijn eigen gezin en bij mijn kinderen. Dat was ook mijn eigen intrinsieke motivatie vooral. Dat mijn eigen kinderen dat niet hoeven te dragen, het stukje van het familiesysteem. Maar dat je het zelf draagt en oplost aankijkt, zodat hun vrij kunnen leven. Okay. Dat was, dat geef ik ook altijd al mijn klanten mee. Van wat je doet, doe je niet alleen voor jezelf, maar het verbetert je hele familiesysteem. Ja, Karen, je hoort het, hè? Ik moet het naar mijn zin hebben. Ik heb man, vrouw, kinderen, mooi huis, auto, noem maar op. En toch is er iets niet helemaal compleet, hè? Vaak leggen we onszelf dat op, hè? Ja. Dan we hebben alles, het moet kloppen, moet altijd eigenlijk instant gelukkig zijn. Maar dat is natuurlijk niet zo. En vaak zijn er dingetjes dat je denkt van er is iets, ik mis iets, maar ik kan het zelf niet zo goed vinden. Ik denk, als je zoiets gaat doen, dat je dan vaak iets tegenkomt dat je denkt van, nou, dat pak ik aan. En hierdoor kan ik verder. En niet alleen ik, maar ook mijn hele systeem, mijn hele omgeving, gezin. Ja, heel helpend. Jan, je bent op de toren van Mijl geweest. En dan bedoel ik dan de toren van de Sint-Nicolaaskerk. Wat is daar nou zo bijzonder aan? Nou, wat is bijzonder aan die toren? Die toren behoort tot een van de hoogste torens van Nederland. Bijna 80 meter. En die toren is voorzien van nieuwe treden, nieuwe trappen. Die trappen die zijn gemaakt van eikenhout. En dat eikenhout komt van bomen uit Mijl. Die honderden vrijwilligers hebben die bomen omgezaagd, hebben er planken van gemaakt en verwerkt tot trappen. En dat heeft opgeleverd dat er 204 trappen zijn gemaakt. En die zitten nu in de toren. En van daaruit kun je dus naar boven gaan, van beneden uit kun je naar boven gaan. En dan heb je een prachtig vergezicht. Het is voor iedereen een belevenis om die hoge toren te beklimmen, maar ook om het fraaie uitzicht natuurlijk. En voor de Mijlenaren zelf is dit het hoogtepunt van peelgeluk. Om daar boven op die toren te staan en de wijde omgeving te zien. En dat noemen zij dus peelgeluk. En wij waren heel gelukkig toen wij met camera en microfoon naar boven waren gesjouwd. Eigenlijk door de geschiedenis naar boven en op het eindpunt zie je dan het hedendaagse vandaag, om het zo maar te noemen. En hier zien we inderdaad zeg maar, een fotocollage in heel mooie doeken gemaakt. En daar zien we de historie, we zien de aanbouw van de kerk. Maar wat ook heel leuk is, dat we daar zien dat koningin Wilhelmina vlak na de Tweede Wereldoorlog een bezoek bracht aan Mijl. Waar toevallig de moeder van Joost Temkes nog op staat, een klein Mijls Durske. Ja. En hier aan deze kant zien we dan het bezoek van koningin Beatrix. Zeg maar 2 generaties verder. In 86. In 86, dus 40 jaar verder in de tijd. En dat is de historische tijdlijn waar mensen hier naar kunnen kijken. Al lopende kan ik daar nog steeds even terugkijken naar de geschiedenis en kom ik tot het hedendaagse. Waar ben je zelf het meeste trots op? Nou, ik ben in zijn algemeenheid trots gruts dat het gewoon in totaliteit gerealiseerd is. Dat we inderdaad door het toedoen van die kerktoren bezoeken, beklimmen, dat we in staat zijn om, wat ik net al zei, om dit gebouw gewoon voor de gemeenschap in ere te houden en voor allerlei doeleinden. En dat we dat samen met heel veel vrijwilligers en met handjes gefixt hebben. Ja. Nog wat bezoekers hier. En hier de klokken? Ja, hier de klokken. Bewust ook afgeschermd. Want natuurlijk veiligheid, daar zijn we ook wel achter gekomen dat de veiligheid dat wel een heel serieuze zaak is, dat wisten we al.
Maar ook dit moeten we natuurlijk afschermen, want we kunnen het ons niet permitteren dat hier iemand tussen de klokken zit. Dus dat hebben we mooi, ook die mannen hebben dat weer goed bedoeld gebarricadeerd. We hebben er fijne staptegels rondomheen gelegd, dus als het begaanbaar is, kan de mensen ook terug erbij. En verder is het gewoon afgeschermd. Het is wel mooi dat je zeg maar, op handreiking van de klokken af kan zijn. Ja, Jan, ik kan me de dag nog heel goed herinneren. Ik moest achteruit, ik had het camerawerk die dag, dus ik moest achteruit die trappen omhoog lopen. Ja? En dan het beeld zo stil mogelijk weten te houden. Dat was onvergetelijk. Wat valt er meer te vertellen over de kerk, überhaupt van de kerk in de afgelopen jaren is de kerk grondig gerenoveerd. Er zijn nieuwe glas- en loodramen geplaatst. Er zijn ledlampen aan de buitenkant aangebracht. En zo kan die hartstikke mooi verlicht worden. Ja, want dat is een van de weinige kerken in de omgeving die zo mooi verlicht is. Hè? Dat denk ik ook. Ja, als je er mee rijdt, dat is gewoon een eye-catcher. Dat denk ik. Ja, heel bijzonder. En de toren is te beklimmen op woensdag, zaterdag en zondag van 9 tot 5. Dus je kunt al vroeg de hoogte in. Karen, iets voor jou, die 204 treden. Dat is wel goed voor de conditie, ja? Op een zaterdagochtend. Dat bedoel ik. Ja. Karen, je hebt nog wat theatertips. Ja, dat klopt. De bioscoop en theaters die draaien weer volop, gelukkig. En ik heb twee leuke tips meegenomen voor theater. Bij Doc 6. Dus op 24 november komt daar Girls on Fire. Dat is eigenlijk heb je hem gezien, de eerste? Nee. Oké. Maar jij weet wat dat is. Ja, ik zie het aan jou. Dus het vervolg van Opvliegers. Dat is een... Opvliegers? Ja, geen idee. Geen idee, Karen? Nee. Oké, goed. Ja, nee, maar... Je hebt die leeftijd nog niet? Nee, nog lang niet. Nee. Maar goed, het gaat om de vriendinnen, de artiesten Antje Montero, Joan Tillisvoort, Hilke Bierman. Die hebben die eerste serie ook gemaakt en die gaan nu verder met deze show. En er komen allerlei hits voorbij, zoals I'm Every Woman, Respect. En ook hele herkenbare, hilarische, leuke anekdotes. Gewoon een avond amusement en een leuke show. En dan heb ik nog voor de kleintjes nog iets meegenomen. Dat is Monique Smit, de welbekende zus van Jan Smit. De zus van. Ja, precies. Ze doet al jaren, zit ze een beetje in de kinderscene, hè, met kleuterpop en allerlei... ook boeken schrijft ze, hè? Ja, alles voor kleuters en kleine kinderen. Dan heeft ze ook een nieuwe show en die heet Kidspop. Dat is met name voor kinderen tussen 2 en 8 jaar. Dus ook dansen, zingen, plezier maken met de kinderen. Een hartstikke leuke show. En het gaat om voor thema's die heel herkenbaar zijn. Zoals verjaardagen, school en familie. Dus ik zou zeggen een leuk uitje met de kinderen of de kleinkinderen. Dat is op 27 november. Noteer de datum, Jan. Ja. Heb je weer iets met je kleinkinderen? Ja, dat is wel druk. Ja, druk programma. Ja. Oké. Dat was het weer. We gingen weer dwars door Limburg. Fijn dat jullie er waren, Karen en Jan. Heb je nou ook een tip? Stuur hem naar dwarsdoorlimburg@omroepnm.nl. Tot volgende week.